Verder de Jong, je hebt nu 2 officiële wedstrijden voor SC Cambuur erop zitten. Hoe vind je het gaan tot nu toe? Ja, ik ben heel blij met de komst en voor de keuze die ik heb gemaakt. Het is een goede groep. We zitten prima in de competitie. 1 gelijkspel en 1 overwinning. Als we daar morgen nog een overwinning aan toe kunnen voegen, dan hebben we denk ik een goede start. Er wordt met name veel gesproken over de energie, dat die goed is. Hoe ervaar jij dat? Ja, de energie is zeker goed. We willen met z'n allen er echt een goed seizoen van maken. En veel jonge jongens die gretig zijn. Dus de energie is zeker goed. Jij speelt op het middenveld. Je bent actief. De sporters zijn enthousiast over je. Hoe vind je het zelf gaan met je eigen spel? Ik kan zeker niet ontevreden zijn. Het is nog even wachten tot mijn eerste goal. Maar ik hoop dat die snel zal volgen. Je noemt dat het Cambuurvoetbal. Sommige mensen die vragen zich wel eens af, wat is het Cambuurvoetbal dan eigenlijk? Waar staat dat voor? Ja, dus, ik denk dat energie, dat je naar voren toe wil. Zowel in aanval als verdedigen. Dus met de bal niet 100.000 keer rondspelen, maar diepte. Kan zijn met bal, kan zijn zonder bal. Maar echt scoren als doel hebben. Nou, dat zie je ook terug gelukkig in onze goals. We hebben er al 5 gemaakt als mooi teken. Maar ook verdedigend wil je naar voren toe. Dus waar het moet, zal je af en toe laag komen te staan. Maar voor mij is Cambuurvoetbal het afjagen van de tegenstander. Het opjagen van de keeper. Dus het initiatief willen hebben, zowel aan de bal als zonder bal. En je zei al, daarin gaan heel veel dingen goed. Met name de energie is goed. Toch zijn er voetballend ook nog heel veel verbeterpunten. Ook verdedigend. Als je de eerste 2 wedstrijden analyseert, wat zijn dingen die beter kunnen? En als je Emma pakt, maar de wedstrijd daarvoor tegen Royal Frambarais. Die ook goed gestart zijn trouwens in België, zag ik. Daar hebben we een hoop counters tegen gekregen waar dus goals uit kwamen. Daar hebben we veel aan gewerkt. Nou, moet ik tegen Telstar zeggen, dat ging een heel stuk beter. Weinig counters tegen gehad, weinig ballen verloren in de as. Maar nu hebben we 2 spellenvattingen tegen gehad. Dus zo zie je dat je elke keer weer iets mee kan nemen wat beter moet. We scoren veel spellenvattingen, maar we krijgen ook te veel tegengoals uit spellenvattingen. Dus ja, neem die counters tegen en de spellenvattingen verdedigend. Heb je al 2 mooie verbeterpunten waar we elke dag hard aan werken. En je hebt 2 verschillende speelstijlen ook tegenover je gehad. Dat zal met Jong Ajax zal dat niet anders zijn. Je hebt ze geanalyseerd. Ja, wat is Jong Ajax voor ploeg? Ja, wat je zegt, Emmen ging inzakken en counteren. Telstar ging juist overal 1-1 door en wilde er een echte strijd van maken. Nou, Ajax speelt wel het bekende Ajax-voetbal. 4-3, punten achteren, combinatiespel. Spelen wel iets sneller lang dan wij van de vorige jaren gewend waren van Ajax. Maar wel een ploeg die echt wil voetballen. Het is ook geen hele grote ploeg. Veel mannetjes die wat 1,80 of iets eronder zitten. Het is een ploeg die moet echt van voetbal hebben. En wat ze ook gaan brengen hier, welke spelers er ook komen. Dat voetbal zal bij Ajax altijd hetzelfde zijn. Dus dat is wel onze verwachting naar morgen toe. Jong Ajax is altijd goed aan de bal. Dus je moet als team echt goed samenwerken om druk te zetten. Dat ze er niet onderuit kunnen voetballen. Maar er liggen ook altijd kansen om zelf aan de bal veel dingen te laten zien. Dus ik denk dat het een mooie open wedstrijd wordt. En hopelijk gaan wij aan het langste eind trekken. Jij speelde zelf natuurlijk bij Jong AZ. Die hebben een duidelijke voetbalvisie. Dat heeft Jong Ajax ook. Toch is het wel lastig dat je niet precies weet wie er gaan komen, hè? Nee, het is elke week is het afwachten wie de spelers. Ze spelen vanavond ook nog een wedstrijd. Dus ja, je weet niet of er nog jeugdspelers daar meegaan en wie er morgen op het veld staan. Maar daar maken we ons niet zo druk om. We spelen ons eigen spel en dan gaat het goed komen. Ik denk als je heel goed bent in wat je doet, dan is het altijd een groter voordeel dan dat je misschien een beetje voorspelbaar bent. Geldt voor Ajax ook. Aan de ene kant is het een voordeel voor ons dat we weten hoe ze gaan spelen. Aan de andere kant zullen de jongens bijlopen die al 12 jaar in de opleiding lopen daar. Die ook wel heel goed zijn in dat spelletje. Dus afwachten wie er gaan spelen, maar verwachten weinig verrassingen in de speelstijl. En wij kunnen ook bijna op volle oorlogsterkte naar Jong Ajax. Leon Bergsma, gaat het daar goed mee? Ja, gaat de goede kant op. Heeft gisteren, dus woensdag, een klein beetje mee kunnen trainen. Vandaag weer een beetje meer. Dat is geen ideale opbouw naar een wedstrijd toe. Want dan wil je eigenlijk wel alles mee kunnen doen. Ook de partijen. Maar hij is goed genoeg om morgen bij de groep te zitten. Dus als we hem nodig hebben, kunnen we hem inbrengen. En dan zal hij volgende week de laatste stappen maken in zijn herstel. En Pichel zien we ook druk bezig met zijn herstel. Die komt er ook weer aan? Ja, Pichel gaat morgen en maandag met onder 21 trainen. Maakt hij daar een hele training mee. Dat hij dinsdag, als het goed is, bij ons volledig kan aansluiten en dan ook weer toe kan gaan werken naar de selectie toe. Nee, prachtig. Ook die wedstrijd tegen Emmen. Het publiek stond tot het laatste moment achter ons. En dan zie je dat het nog energie geeft dat we nog een puntje aan de strijd kunnen trekken. Maar morgen worden dat er gewoon 3.